Voorstellingen selectiegroepen Dizzy. Opening Jozef Maria Route. Het is vandaag 13 april. Dit is het Pelemaasjournaal. Afgelopen weekend organiseerde Dizzy intieme voorstellingen in de aula van het Rijland College. Zaterdagavond was een speciaal optreden door alle selectiegroepen. Ieder 1,5 jaar organiseert Dizzy een grote voorstelling in de Schouwburg. Maar om ervoor te zorgen dat de dansers zich tussendoor toch nog kunnen presenteren, werd afgelopen weekend een wat kleinere show neergezet. Dat is natuurlijk leuk voor het publiek, maar ook belangrijk voor de ontwikkeling van de dansers. Dat ze een beetje de feeling krijgen met optreden, maar ook dat ze naar elkaar kunnen kijken, van elkaar kunnen leren. We hebben echt vanaf 8 jaar nu meiden dansen tot 27. Dus het is heel erg leuk om die groei te zien en ook dat ze elkaar daarin stimuleren. En dat is gewoon superleuk om te zien. Tijdens de voorstelling kwamen onder andere de genres jazz, modern en hip-hop voorbij. Malou Linders is docent van de selectiegroepen en vindt het erg fijn om met deze dansers samen te werken. Ja, dat is superleuk om les te geven en vooral aan de selectiegroepen, dat is echt een feestje iedere keer omdat ze zo gemotiveerd zijn. Je kunt zoveel dingen aanbieden, zoveel verschillende stijlen. Dat is voor mij gewoon echt geweldig om te doen. Dat is echt mijn droombaan. Er deden dansers in alle leeftijden mee aan de voorstelling. Maud is een van de jongere danseressen. Zij mocht meerdere malen het podium opkomen. Ik doe verschillende dansen. Ik doe Whip It, Bumpy Road, een stuk van dancehall. En wat vind jij nou het leukste genre een beetje om in te dansen? Whip It vind ik heel leuk. Waarom? Nou, het is heel strak en je kan je goed erin dansen. Je kan er goed in dansen. Hoe lang dans je al? Al een paar jaar. Ja. Wat is er nou zo leuk aan dansen? Want je doet het nog steeds. Ja, nou, je danst op muziek, je beweegt er eigenlijk op en dan kan je je energie en alles kwijt. En dat is wel heel erg leuk om te doen. Bij Rosa is het dansen met de paplepel ingegoten. Het kon ook bijna niet anders met een moeder als dansdocente. En ook zij danst in meerdere genres. Ik doe modern, hip-hop, dancehall, eigenlijk gewoon alles. Klinkt als heel divers. Is er dan wel een bepaalde favoriet qua genre? Ik vind eigenlijk allemaal gewoon superleuk, maar modern is voor mij toch wel favoriet. Waarom modern? Ja, modern kun je heel veel met lenigheid en grote bewegingen en met lange benen en zo. En dat vind ik wel het leukste om te doen. Doe je het nu als hobby of wil je er ook wat meer mee gaan doen? Nou, ik wil er sowieso ook mijn beroep van maken. Ik ben nu ook al danslessen aan het geven en dat wil ik eigenlijk gewoon steeds meer uitbreiden. Sinds september is er een nieuwe groep uit de diverse selectiegroepen ontstaan. Dit is de zogeheten Junior Academy, voor dansers die nog net wat serieuzer willen trainen. Floor is een van de danseressen die deel uitmaakt van deze selectie. Haar favoriete stijl is net als die van Rosa ook moderne dans. Omdat je heel erg zelf kan invullen wat je doet tijdens de dans. Is het dan ook dat deze dans deels improvisatie is van jou? Ja. En hoe bedenk jij bepaalde bewegingen? Hoe kom je daar dan op? Ja, we krijgen wel een beetje tips van hoe je kunt inleven in de dans. En daar kun je dan ook wel op vooruit. Want is dat belangrijk, dat inleven? Ja, want dan krijgen de mensen het verhaal beter mee van de dans. De voorstelling was tevens een voorproefje op de grote show. En die vindt dit jaar in december plaats. Leden van de SP hebben zaterdagmiddag op het grasveld bij huisartsenpraktijk Antoniusveld een herdenkingsboom geplant. Dit werd gedaan ter nagedachtenis aan de volgens de Socialistische Partij
850 zinloos gekapte bomen in Venray. De gemeente Venray heeft vorig jaar die bomen gekapt in het kader van bezuinigingen. De SP was hier toen fel op tegen. De verantwoordelijke wethouder Aik Busser was uitgenodigd om bij de kleine ceremonie aanwezig te zijn, maar meldde zich af. De SP wilde hem bij die gelegenheid de eerste Gouden Eikeltrofee uitreiken. Sinds kort zijn de Noord-Limburgse regio en de West-Duitse regio met elkaar verbonden via een unieke fietsroute. Deze route verbindt 2 Maasoevers, 2 landen en 2 bedevaartsoorden. Afgelopen zondag vond de officiële opening plaats in Smakt, Blitterswijk en Kevelaar. Door het oplaten van een tros blauwe en gele ballonnen vanaf het fiets- en voetveer in Blitterswijk was de opening van de nieuwe fietsroute een feit. Deze route van Jozef naar Maria bestaat uit 2 lussen van elk zo'n 35 kilometer en heeft als doel het verbinden van 2 bedevaartsoorden, namelijk Maria van Kevelaar en Sint-Jozef van de Smakt. De voorbereidingen voor deze route begonnen al 3 jaar geleden. Ja, het idee ontstond begin 2012 toen we 10 jaar bestaan hadden van het voetveer en we op zoek waren naar een nieuwe uitdaging. Nou, die uitdaging hebben we wel geweten, want het is een hele zware bevalling geworden. Die grenzen, die barrières die we wel even dachten te beslechten, dat waren toch wel echte grenzen. Het was veel werk, maar het was wel heel plezierig werk. We hebben er 3 jaar aan getrokken. En als na 3 jaar je dan dit resultaat hebt, dan ben je gewoon heel erg trots. Hè? Je zegt altijd, des te meer moeite het kost, des te blijer en des te fijner is als het klaar is. Maar voor het zover was, moest er nog wel het een en ander gebeuren. Zo werden langs de hele route kunstzinnige handwijzers geplaatst en bij de 4 opstap- of startplaatsen werden speciale fietsrekken geplaatst. De eerste hiervan werd zondagmorgen in Smakt onthuld. Al is dat de Smakt, de ook gek neergekwakt, toch zien de verwondering. Het is meer als gewoon een fietsroute. Het is eigenlijk een verbinding tussen Nederland en Duitsland. We proberen die barrière, de landsgrens te beslechten. En daar hebben we ook gemerkt dat het nog steeds tot op de vandaag ook toch nog steeds een barrière is. En het is niet alleen een fietsroute, maar er zit een website bij, er zit een promotiefilm. Ja, en alles is tweetalig. Het in alles tweetalig zijn was niet het enige wat veel inspanning kostte. Ook het creëren van 2 gelijkwaardige deelroutes die onafhankelijk van elkaar gefietst kunnen worden, was tijdrovend. Wir haben das so organisiert, dass es eine Rundtour ist, die man auch getrennt voneinander fahren kann. Und das war eben unsere Aufgabe in den vergangenen Jahren, die aber, ich glaube, zu unserer aller Zufriedenheit gelöst worden ist. De nieuwe fietsroute werd gerealiseerd door samenwerking van de gemeente Venray, Boxmeer, Bergen en Kevelaar en kreeg steun van Europese subsidiefondsen, waardoor het belang van dergelijke initiatieven nog eens benadrukt werd. Nou, het belang, het is gewoon heel goed dat je over de grens ook gaat kijken. En Kevelaar ligt hier zo dichtbij. En dat je dan themagewijs met elkaar in contact komt. We hebben veel gesproken met de mensen van Kevelaar. Ook veel met de mensen uit Bergen en ook uit Boxmeer. Nou, dan heb je gewoon via die weg van een route maken, heb je contact met elkaar. En zo kun je grenzen slechten. Dat is gewoon een heel mooi resultaat wat je hebt. Toch blijft het religieuze aspect ook een belangrijke rol spelen. Aber die erste Verbindung ist dies, die 2 Wallfahrtsorte miteinander verbindet. Nu deze klus is geklaard, ligt er voor bepaalde mensen weer een nieuwe uitdaging. Nou, heb ik straks opgevangen dat je deze route samen met Hans Gielissen ook nog eens te voet gaat afleggen. Klopt dat? Ja, dat probeert men ons een beetje op te leggen dan. Hè. Maar wij zijn allebei fanatieke wandelaars en we zijn weer in training voor de 4-daagse. Dus we gaan hem zeker een keer lopen. 1 lusje sowieso, misschien wel 2 lusjes. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het droog. Morgen overdag is het droog en vrij zonnig weer. Er zijn hooguit enkele wolkenvelden. Het wordt 's middags aangenaam warm met een maximumtemperatuur van 22 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot dinsdag.